Oudste woningen Venray worden gesloopt. Moed en ijver op zoek naar oudleden. Het is vandaag 9 november. Dit is het Pelemaasjournaal. Op maandag 19 november gaat de film Alles is familie in première. De VARA organiseert de grootste live première ooit gehouden in Nederland. Ook bioscoop Luxor Select in Venray doet mee in deze feestelijke première. Door het hele land heeft de VARA 57 bioscopen bereid gevonden om de première vanuit Amsterdam uit te zenden. Door een straalverbinding te maken met de bioscopen kunnen 15.000 mensen de gelegenheid meemaken. De film gaat over de familie De Rover. Iedereen binnen deze familie is op een punt in zijn leven beland waarin het maken van cruciale keuzes onvermijdelijk is. Kaarten voor de première zijn te bestellen via de website. De oudste woningen van Venray worden gesloopt. In plaats hiervan komt een project met koopappartementen en commerciële ruimte. Dit project valt in het grotere plan De Laathof, waarbij het terrein tussen de Hoenderstraat, Eindstraat en Bonte Koestraat wordt opgeknapt. Projectontwikkelaar Zuiderland Venrode kocht de oudste woningen van de familie Jeuken in januari van dit jaar. Familie Jeuken heeft het in eigendom gehad, meer dan 30 jaar in feite. En het is 30 jaar lang ook niet bewoond geweest. Panden zijn 200 jaar oud inmiddels. En de familie Jeuken die wilde het wel verkopen, maar dat lukte niet, omdat het op de gemeentelijke monumentenlijst stond. Dat is nu in 2010 is dat eraf gehaald. En we hebben daarna afspraken gemaakt om een nieuw plan te ontwikkelen. En we hebben begin van het jaar hebben we de panden gekocht. En daar komt een mooi nieuw project op. Het project De Laathof start met de sloop van de Witte Huizen. Op deze hoek komt een nieuwbouwproject in een historische stijl. Op de begane grond komt ruimte voor commerciële doeleinden. Daarboven zullen 4 appartementen verrijzen in een grootte van een 70 tot ongeveer 150 vierkante meter op de hoek. En aan de achterzijde van dit plan, wat precies hierachter ligt, daar zullen 6 studio's gerealiseerd worden door ons. En die zullen ongeveer 50 vierkante meter zijn tot ongeveer 70 vierkante meter. Het nieuwbouwproject is de start van hervorming van het gehele historisch kwartier. De projectontwikkelaar knapt de eigen panden in de Hoenderstraat op, waaronder het voormalig café Dolle Jan. De straat zelf loopt tot aan snackbar De Hoender aan die kant. Daar staat nog een café leeg. Dat is ook van ons. We gaan dat café uitbreiden. En er komt een nieuwe horecagelegenheid in aanvulling op het uitgaanscentrum Venray. De verwachting is dat de vergunningen in het voorjaar 2013 gereed zullen zijn. Hierna wordt begonnen met de sloop en het bouw van het project. De opvolger van Milton Kaves als nieuwe vorst van de Venrayse vasteloversvereniging De Pierlaas wordt zondagmiddag rond 3 uur tijdens de Hazenpijper in een ongetwijfeld bomvolle foyer van Schouwburg Venray bekendgemaakt. Tijdens de start van het vasteloversseizoen wordt ook het nieuwe boerenbruidspaar van De Pierlaas gepresenteerd. Zij brengen tijdens Hazenpijper eindelijk hun liefde voor elkaar in openbaarheid. De vraag welke boer de vrouw van zijn dromen heeft gevonden, wordt zondagmiddag rond 3:15 beantwoord. Muziekvereniging Moed en Ijver uit Blitterswijk bestaat in 2013 95 jaar. Om dit te vieren staan er het hele jaar verschillende feestelijkheden op het programma. Een bijzonder onderdeel hiervan is een groot reunieconcert op 1 juni. Willen we 's middags gaan repeteren en 's avonds een reunieconcert gaan organiseren. En het streven is natuurlijk om zoveel mogelijk mensen van zowel oudleden van de drumband als van de fanfare. En dan willen we toch wel minimaal 150 mensen op de bühne hebben staan. En dat zou een absoluut record zijn. We dagen ze natuurlijk uit, want er zijn natuurlijk altijd mensen die al lang geen muziek meer gemaakt hebben. En we gaan proberen of dat nog kan. En met een beetje hulp, dan moet dat zeker gaan lukken. Oudleden kunnen zich aanmelden via het bestuur van Moed en Ijver. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 12 uur 's middags. Zaterdagavond om 7 uur is een herhaling van Sportlicht met ijshockeyer Rick van Haren te zien. Zondagavond ziet u het weekoverzicht. Zo dadelijk ziet u nog het weerbericht.
Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Zaterdag is er veel bewolking en er zijn langere perioden met regen. Er zijn droge perioden te verwachten en vooral later op de dag zijn er enkele opklaringen. Het wordt zacht met maxima van 12 tot 14 graden. Zondag blijft het overwegend droog met 's middags temperaturen tot maximaal 10 graden. Ik wens u een prettig weekend.